Deze poelvruchtenboer in Jestrum is tegenwies met het nieuwe advies. Dacht denkt er net dat er nog volle meer vertjeien zal. Nee, de handel leidt hem. Vooral dat wat ik al zei, van je de liefhebber wil gewoon echte binnen. Nou, ze komen hier in september bij mij. Henk, hast al de nieuwe woordbiertjes? Dan zeg ik, ja wist, of nog correct net. Dan komen ze op de nieuwe woordbiertjes of de grauwe jetten. Ze geven 4 van 10 of 15 kilo. Maar wat groene jetten voor de snet erbij. En ont naar hier. Hij denkt dat bien en poelvruchten goede alternatieven binnen voor vlees als het gaat om dwarsemers. De kracht van pulvrucht is heel simpel. Het is goed eten, het is gezond eten, er zitten proteïneiwitten in. Je kunt het heel lang bewaren. Het verrot het in net, je kunt 4 in de kast lezen. En na 4 zet het in de grond en groeit. Van het vlees aan en onder plantaardige alternatieven dus. De vraag is of dat ook realistisch is. Ik denk dat de nieuwe schijven 5 heel erg staat voor ook zelf productontwikkeling. Dus heel erg gaan kijken van oké, hoe kan ik die combinaties leggen. Maar als je bijvoorbeeld kijkt naar 100 gram linzen, dan zit je op ongeveer 9 gram eiwitten per 100 gram. En met vlees zit je toch wel op, laten we zeggen, 2,5 à 3 keer zoveel. Dus dat is zeker een uitdaging. Ja, absoluut.